het het awantanga chun. You know mo alikina basa fu mi tongo tide. Omdat a griep en a corona a gewoon normaal wang. Ai fechanga mi wan so tu fasi. Maar we hebben mooi ti. Hier mai taki wang. Taki a konoflook bungi afweersysteem. Dus we denken zo een beetje in kou op a konoflook. Daar mai taki gewoon een bon. Alla zo toe jij niet. Dus we gaan proberen de verschillende middelen. Voor loko. Soort waar je pas bon. Of soort waar je skete ke mo bon. Kem ta sa mo bete. Maar belangrijk we balalas ma mooi sitjodi. Tapu na die de wo kom midweek voor 11 maart 2020. En bijna de minimum. Of daarmee te taki gewoon gelijk voor het gemak naar die mode. Want we zitten in de tweede week. Voor Among. Om precies te zijn 11. Dat is dichtbij 15. Ja, en we balalas maar wat mooi zit jodi. Tapu a midweek die de woken woensdag ja. Nou. Me hoop alas aan je go buang ayu. Ube kisu aan Friday ertussen. Met tama be plannen sobon dat de ma make ton a long weekend. De ma begin tide of de ma begin tide. Maar daarnaast. Ja bi ook toe. Maar die woken gewoon een keer meer. Wat ik ja break is de. Tama go Paalmontuin. Go wai even. Tjai de piking go koi. Ja, bitasa maar die dong a osu gewoon. Die bia wan tasa en via voor go do. Ja, go doen sani. Dus dat die jij niet ook toe. Maar kortom, me hoop dat jij go bang aan jou. En dat alles aan dene pesi ik famu de. Kinta kan bagli precies ik fa gwenti. Dat jij ja zo, wan you go met die to you. En ook toe, we de eindja herhaling tapu TV, dat je 20.4 associeer TV, 11 uur manting. Dus dat uitzenden ja, je ziet dat maar. Even wat aan de, ik kan Apple altijd, ik kan sms'u. Dat kan tapu 87 88 547. Dan ik kan zien jou een bericht. Ik kan zien jou een sms bericht. Ook een app bericht, een sms bericht. En dat kan. En if alles aan boom volgens de technische, maar ik leg me uit. En vanaf 25 maart. Dan je mag je balkon in ook toe. Voor je mening. Voor je denkie. If want aan die graag. Je want deel. En een gemeenschap. Dan denk je vanaf 25 maart. Zoek je van de boy planning. Dan ook als je de via je bel in ook toe en je doet zeg je want je ja kin taki daarna taki die bagili taki ja zo nee wawang maar na lau denki na lau paki sei na lau si na so ogwe iti sanye kom en dat we fiti peisi meke wa mestap correctie me de sama de di sabi want vule izi we cheke na asama jesu de takia nee na sabi man voor alles aan nee. Ja, bipiki zo informatie, sabi wan tusani. Maar zo men voet tamang de ook tu tapa strati tapa dek au zo. Die sabi wan aantal santu. Die abide pakki sei ook tu. Die abide zienswijze toe. En dat boonvoel, we deelden sani met elkaar. En natuurlijk, je hebt ruimte via sms app nummer nono. Maar per 25 maart, sofa, de man besluit. Dan je heb je kassie ook toe. Voor ik ga je balkon in. En je doet zeg je. En dan. We gaan over we aan dat. Natuurlijk. Olukusang.
Abi. Ja, de berichten ook aan Tanzende kon. Dus een aantal berichten, ja, zo kaba. Dus hoe kan Tanzende de berichten kon. En dan verder hoe kan gaan. Want toen samen bij actie voor de kayasan. De samen je party stem kaita. Ja. A informatie qua do kaba. Dus vanaf ta wiki monde 16 maart. Teke Kempi Bloekoboen. Ja, van 28 maart. Ik heb Bloekoboen snel, anders moet ik verkeerde informatie. En maar denk ik dat die correct en dat die boem. Ik ja juiste informatie. Maar ik sabi dat ik vanaf 16 maart uit het hoofd zo. Ik ga go gining na a commissariat pay denki wani woko fu party stem kaita. Vanaf 16 ja. Vanaf 16 maart tegen 18 maart. Dus Monday 16 maart tegen woensdag 18 maart ja, bij occasie voor Guinea. Dat I go about is maar die abina leeftijd dit tussen 21 en 60 jaar. Ja? Dus dan de ja, bij occasie voor solliciteer voor welke colporteur of controleur of hoofdcontroleur of getuige. Dus die sollicitatie, je moet deponeren kotaki wani wo kwa wanika. Daarna districtscommissariaat voor wanika je moet go. Hou rekening, de mataki taki na pay vullen. Ja moet go taki yo teke pampila chai go ausu. No moet go taki yo teke pampila chai go gitaar sama ausu. Je moet go, daarna pay of vul na formulier in. Dan Jovika Baka. Je moet jij ook toe aan geldig legitimatiebewijs. En een pasfoto aan model, een paspoortmodel de mataki. Ja? Dus solugutaki i holi na ding belangrijk zijn, ja. De mataki im de bekend aan haar werkgebied ook toe. Dus na denk ik dat jota foto dat je wango qua asipali wini. Dat is de mataki, maar ik weet niet verder maar doe dat. Maar ja, belangrijk sang miwangi door omdat we een aantal samen bij actie dat die ook toe. En dat je kan doe sollicitatie voor ook party stemkaita of de controleur of zo. Dus dan ik ga doe sollicitatie naar de verschillende districtscommissariaten. Ja? Ja, dus dan we hebben informatie de die dan. Goed, want als we maar bij actie voor AKB zijn, maar dat is niet wel later even niemand vindt dat info, maar goed. Ai, dus dat kan go naar de toliftide. Hoe de 15 minuten na 1 uur, 15 minuten pas aan wanneer. Tjoulugu, dat we zitten atolifa dala na kaba. En eigenlijk kan ook kaba inderdaad eten. Even na vertrouwen no kon terug aan na financiële sector. Daarom ala de zo toe san die de mij taki, die de mij uit. Ja. Dan je acties even sarema de bezig. Maar aan de andere kant je begrijping dat je ujai wang politiek you. Dus dat bepaalde zijn je taki voor jij schade naar bepaalde
Sama, jij schade naar bepaalde politieke partijen. Je begrijpt. Maar een hamvraag, de man hij beantwoord dat. En een hamvraag na, een vertrouwen die moet komen terug in de financiële sector. Is dat want luku? De man kan e bali bijna me want dat je mij pide mofu. Isabi. Taki cambio e op koers. Daarna VAP op koers. Maar dat heel luku de maatregelen die tref naar de banken. Ik heb van de man taki no taki. De man potja beperken baka. DSB teken van informatie bereik wie wisi abi 50 doen zo mee kan dala. De man beperken dat je tegen teken naar 510 mag teken per keer. De actie is even dat je asani de na de cambio we doen. Na VAP doen baka. Not toch neem ik me waarschuwen dat je de man taki de lauw sani of de man so vinga got tama terwijl ade man de anya positie. Ade man abia verantwoordelijkheid voor teken de tapu. Dat de man wijs guatama, de man so vinga guatama. Dat je getuig voelt in een poidu awoko. Dat je getuig voelt in een verstand voor losse probleem. Dat je getuig voelt in een wang idee abasai go. Dan als zo lauw sani yo teke taki. Daarom ik me wasko wi taki. Ino me aliki stade mai taki. Ino me teke stade ma ekolegi uit. Want constant zeker aan regeren en zo is zo vinga gata sama. Ibe san die go fout. Ine je nooit per mij teken een volledige verantwoordelijkheid. Tapu de man te wasani go mis. Ibe you na tasa mai do. Wel me bedoel van taki. En din a koersprobleem. Je taki na oppositie. Je taki na VAP. Je taki na cambio. Dat sama abina probleem. Meke de smadi chai dem Amerika. Dala den de vreemde valuta go potja bangi. Meke de man ek kishen. Sa ide meke de man ek kishen beperkt. Want dat na cambio to. Want gewoon klakkeloos de man teken wasan je taki. Zonder de man, want dus de man kimi, omdat de man, of kouta zo, omdat de meeste cambio houden naar Hindustanen, dat de man automatisch de man voor VAP, no? Dus daarom is het met taki lauw sani, de man taki, we moeten niet zomaar napraten, sa politiek mij taki. Want niet omdat me abus gone piking. Ira yo taki me abo verplicht abo of baby. Zo me busi kone pikin ja de ta parte. Dus man de sande de mai wan taki gewoon. Me bedoel van een ondernemer die het doen woko. En mij probeer voor doen woko voor verdienen en voor lijf verlies. Dat ja wang. Maar ook toe en ja economie als aan voor vraag en aanbod en libi. En wat taken, wat maandag met een aantal boys. Isabi Monday we go pep chimbal. En you kaba pena bal da ubo kwa kick. Maar los van kick we dingi wan soft. Maar daarnaast we gi tolly aba na huidige situatie en ja konde. En af de mataki wan belangrijk sani. Amataki ukai taki go taki kong. Ukai taki vraag en aanbod. Ukai taki oppositie. Ukai taki VAP. Maar het belangrijkste die eindja hitoli na vertrouwen die nog de eindje na beleid. Na vertrouwen die nog de eindje na regering. En mi jama leti. Mi jama leti toch? Omdat die nog kai libidang. Tide je go si bitaki. A prijs de zomaar tamam matete week a prijs de wan tafasi. Dat wat aki no man plan toch? Dat ik akosha cambio ma cambio anga economie ai woko en so economie woko. Economie ima wa zekere mate van zekerheid en rust. Dat je vindt ja groei, maar zolang er rust no de nooit toe aan economie kan grow.
Nooit die vooruitgang kan jij niet, hoor. En van vertrouwen no de zekerheid nog de. Nooit jaka gro. Nooit die groei kan jij niet. Dus dat de man constant is zo go aan de cambio. Betitel de man, de man. Omdat wat asonan katake, omdat de man kan de meeste man, om het zo uit te drukken, cambiohouders naar Hindustan, dat automatisch de maffia. Dat is onzin toch? Dat is een nonsens. Om Hindustan de ANDP doet ook. Maar even vertrouwen nog de. Want Sauzi, die de man met je afspraak vorig jaar. Die van trek go ton governor. Die de man taki een deel van kasreserve. Of tenminste een deel voor ammonie die de handelsbanken en holy. Ame kan dat la vreemde valuta die de man holy niet beheer. Die centrale bank taki de man giet en ammonie of tenminste potje ammonie naar een centrale bank. Die de man taki de potje ammonie naar een centrale bank. Dan nou een kwestie voor vertrouwen. Die de man potja betaki, die de potja money dan amonyo jape. Wanneer die mannen dat geld nodig hebben, dat de man gebruiken money of de man overleg over aan money. Sajo do fajo doing. Maar sanko pasa, die de man potja money. Nee, de man gebruiken money toch. Gita doel einde sa money no bem gebruikt toch. En na precies op je ego fout. En na precies op je weet dat je het liever vertrouwen. Dan na regeren, dan moet je geen vingers wijzen naar mensen. Dan je noemt taki na VAB, cambiohouder of na weet ik veel, na oppositie. Na lei. Na Yusefi, die samanoma fitou you voor daya economie. Na Yusefi, die samanoma fitou you voor luku Ameriki. Je begrijpt? Dus als fout, te weten dat de financiële sector een probleem. En ons doen nou een oppositie. En ons doen nou een cambiohouders. Als donaren geen die no man zo'n vertrouwen. Die no man straal vertrouwen uit. Want een sector, los voor de normale gang van zaken binnen een economie, vraag en aanbod aan weet ik veel van de mij kijkers aan. Vertrouwen nee, na basis. Van vertrouwen naar de zekerheid naar de. En de alaman heb ik geskoivi, alaman ewani kibi en sampoti de. Want de man osa sai pasa tomato. Ik begrijp. Dus na precies een probleem de. Dus de napraters, de sama je teke san je taki zomaar ondoordacht. Ik begrijp. De man just doet dat is aan zomaar ondoordacht. U moet stoppen aan de en sudona i denki boom. Because no de banken zeggen asama jabi money die teke money go spar dat je me spar mi valuta. Asama de zeggen na beperkt. En een man go teke money. Omdat dat money de. En in non verwacht van cambiohouder. Doe laten we eerlijk zijn. Ama die na bia zekerheid. Ja verwacht van maar ook toetaki. Zama mudu, amamu olia prijs aan do. Terwijl dat vraag biggie. Terwijl dat man hij kiest dala, want dat die holy rekening ook toe. Taki a centrale bank, de handelsbanken, de cambio bij me, maar ik betrek dala de man. Maar dat die na konto. Nee, de man, hij niet een moment uit de lucht gevallen. Ik had taki bijna. De man kopen een cambio aan Hendrikstraat. En direct de man hij pusu money guanda. En alla de san de chaya probleem juja ni no. Dus dat de man me doe ik na de cambio. Me bedoel van dat en voor inderdaad de cambio overtreden een bepaalde wet zo. Wet dit toch? De man die regels die de man holiday aan toch. En voor de man overtreden regels zo, dan pak die man aan dan. Pak die man aan, maar de man overtreden regel toch. Dus dan, terwijl je de lauw zani.
Inomu gwaini en inomu bibiani en no mekere ma fully zomaar. Want even inderdaad abeja de cambio dat de bangi bio abib dala beschikbaar ook tuto. Maar san nos do de bangi san is do na regering, a regeerbeleid die no boom, a capaciteit die de manabi fu daya konde, a visie die de manabi fu chaya konde. Na pena probleem, dat is probleem de. Daarom make ik met taki 25 mei kiezen wat regeerders. Daarom make ik met taki 25 mei a regeringspartij of de regeringspartijen no moet ko aan de macht mo. Dat mina niks tegen de. Maar gewoon een feit dat je de man om een tja konde. Gewoon een feit dat je IBD wel Libya in onzekerheid. Dat is nou Sani. Ano taki mi nabi macha NDP. Ano taki mi no lobby de man vare kai partijprogramma, verkiezingsprogramma of saiwan kijken. Mi lobby a mooi de man siki fi mooi ten Sani. Maar de man doe na wat ta doe de man isoi. De man doe die de leggen aan de dag na wat ta wang dan sa de man eskivi po Japampila. En daarmee kunnen we niet leven. Mi taigi kaba mi bet gia voorbeeld de kaba. Taki no kan taki you eke regeren teke aba. Eke van de man teke aba in 2010. Isi. En you begin a regeren lologo. In 2013 als ik het goed heb. Dit in de upasa 1 miljard. Amerikan dollar. Ik begrijp. Die wabi eke reserve. Nee. Jabi je go achteruit. Nee, we go achteruit. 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 Teken no. Bijna. U kan taki. U nano een keer reserve mo. Nou ja, kan go taki hem taki aragere jo dubu musani mo. No toch? U no kan gi wan kans mo. Let je ke te we luku wan bedrijf. Te wan manager ja wan bedrijf. Nee, te kan bedrijf aba, die bij bloeien, die bij go boom, die reserve bij de, money bij de, nee, daar ja bedrijf te, money de na bedrijf mo, dat zou tu kans in kiezen mo. Daarna we zien bij nieuw hagija bedrijf, daarna we zien bij nieuw sutu potja in ja bedrijf. Maar bedrijf go achteruit, klanten na ikomo, dan moet je weg. Zo simpel is dat ding, dan moet je weg. Nou no kan go luku mo taki. Ibe bahi mo sutu, ibe verifia gebouw. No. Resande na klenken. Zij klinken na a vooruitgang van bedrijf. Zij klinken na zekerheid aan je bedrijf. Dat je klinken, dat is het belangrijkste aan die matchai. A rust aan je bedrijf. En natuurlijk jouw potje aan je konde voeren. Dat is dat je rust nodig. Onzekerheid. Angen wel libi. Inoman plan taki va muta be koya. Na so. Mio kibi ammonia. Fumi bayi wan paki simenti. Want we see teke taki na 120 nono eke vade yo pocha wanse. Bakate I go eind van de maand. Is it taki 185. Da inoman plan toch. Inoman doen no wan kisani. En zo'n regering una van oudu. Zo'n beleid una van oudu. Im sudan da idenki. Idenki taki a wenki mano wani seli. Alain lai jabai. I sudan da idenki. Te we denki taki na de wenki man. Na de handelare. Na de cambio wedu. Idenki taki de man je woko no wan meke maximale winst. Bika chasanye modi. Ina af denki taki de woundo sama di be go baya nyanya uli. E go baya somo. Oké, kan nyanya uli awan verplexani. Ya bien van oudu voetballi. Toch? Maar een voorbeeld megi. Maar je kost zo in de gang en kan de PB bij twaini aini wa wiki. Yo bigeta igi de piki, yo bigeta igi yu mataki. No. In zo in de gang a oli. En als zo in de die zo in de dat want ik wenki maar is eli minder. Dus aan nee shoot ik den toe. Dus daarom ben ik weet dat je abelijn no boom uiteindelijk abelijn te raak alamang. No, een ondernemer wanneer op een prijs dan aan mij kiezen minder klanten. Nee, absoluut niet. En als mij gimme wat toli wou mij na je want to sani via seli. En ga kon aan naast doen
aine ne de. Apochana minje de want. De stof como di aker palani. Da mi aker palani se vi na ipoti prijs mo ate igwa kasa. Da de naki koudagi da de kai prijs anga mofugi. Bika prijs ka kengi elk moment. Dat is ik rijd no japetok. Da fayo taki efu na wapangi be na bijvoorbeeld. Of a laken. You know, maar plan taki hey. Chasama belly taki hey meke wa laken gimi na so mi a prijs o de. Na so. You know, maar taki dat want ibi you a prijs ka kengi. En dat we taki na beleid dino boom. En dat we taki ai rak ibi sama. Wisha na piki man ibe pu be duan san vien aundoya. Ai rak en tu de barbecue man fu mi. Ibi you te de man go na nyum price about we seli. Da man se no man plan. Bika wisha man be seli about 15 golu. Pa man be meke kan wan di golu wens. Ama abi fu op a price. Dus daarom make me taki many say. Denki boom. Tere mai kotegi eso ifinga guatamang. Na a regering. De regerders die sudo no. De man na bia capaciteit voor daar ja konde. Na de man chayu kong anya situatie jude no. Uno man vertrouw de mai ke voluku. Dat na mo gaan probleem. On dat uno man vertrouw de man. Luko me leisha president takei saka koers. Kode eerlijk. No, een moment dat koers go achter het jamataki. Dat wat ik in straal vertrouwen uit sama no man hori. Ja een man van woord. Ube otaki. Jo de tapa deka so wetaki. Ja een man van woord. If je een man van woord dat hij taki dat je holy woord. Dat je solo goed taki. Inderdaad appreciëren saka. Dat vertrouwen ide. Maar natuurlijk kan dat niet zeggen. Ja, maar voor dat zijn gebeur. Je hebt ja inzicht. Je hebt ja visie. Voor kon aan de modellen. Voor zo goed dat je inderdaad asaka inabien. Inabia inzicht dit hoor. Inabia visie. Je ziet wat holy 100 persconferentie. En taki taki a prijs saka. A prijs nou saka. Want de prijs nou vele you. A prijs nou alikiu. Je moet die maatregelen kunnen treffen. Je moet bij inzicht. Je moet bij cabeza voor doen. Maar de regeerders ja, nabien. Sorry dat hij me take zo. De man nabien. En wist je wanneer de man 100 jali. De man nou man doen. A trend voor de man die de man zet uit. Die we hebben gezien. Is dat hij verergert na IBU egwe. En sinds de man kon naar koersa tapa igwe to. En me tagi wana ko me tagi wan don sani. Maar tenminste wat we hebben gezien. Bijvoorbeeld onder Venetiaan. En in 96 2000. Als we inflatie bij de. Stabiliteit bij de. Maar de man zo goed dat je de man treft maatregel. De man kwam op mijn systeem te. Als hij niet kon stabiliseren toch. En dat idee kan je vooruit kan. En dat idee kan je verbetering. Maar na ibi uses het idee nog meer lezen was aan wat mij taki. Inderdaad 2010 koers bij de 3 zoveel of weet ik veel om ja bij de. Nee, dat voel ik wel op het jouw. Dat hoe kan je zeggen dat je streeft naar vooruitgang? Hoe kan je me uitleggen dat die go vooruit de afgelopen jaren? Nou toch? Daarna klopt toch? Easy. En weke sana man, mi denki taki, inderdaad kiezen giwantasan. Want luka president Guatab zei, no amajanya liba boven Suriname iwaka, aan een politieke partij aan mij voer campagne. Ja, no een campagne tijd, maar de aini boven Suriname gebied. En dan go leg uit a poki grombaka, taki. Awani takia kusmuko ondo negi esede. Ma iwani. Ma wat doe je precies? Sa doe precies voor solo goed takia kusko onder 9 ik vaai takide. En niks aan doe. No wangi zanya manai do fa kurskong. Na IBU kope mooi boya persconferentie. IBU kope mooi boya vergadering. IBU ko holiday sama voor de gek.
Wat dat is wat akito. Wat als je het bijna 4, 5 keer hebt gezegd en nooit in je woorden vindt, dan hou je mensen voor de gek. Ik kan het niet anders zeggen. Wat is die je wil. Je wil. Maar wat doe je om dat resultaat te krijgen? Wat doe je precies? Nou, maar je legt verder uit dat je bitaman, je pusa koers gaat op. Zo doet dat, je pusa koers gaat op. Omdat je niet te vertrouwen bent. Omdat jouw beleid niet te vertrouwen is. Omdat jouw beleid geen zekerheid geeft. Dat is een probleem met a koers no maar kwam. Dat is een probleem dat a koers no maar holit op een level. En dat jou met afspraken. En dit duidelijk toch aan regeren naar je afspraken toch. Aan overheid naar je afspraken toch. Afspraken met dat je wat je ook gaan money die bedekken reserve. Die moet dienen onder andere als dekking. Maar toch hoe gaan je toch dat wat voor vertrouwen. Dus alles dat de mij doen na tegen, alles dat de mij taki na tegenovergestelde de mij doen. Daarom ben ik bevreemd toe. Tjama taki au saka koers daar koers ik wat apu. Omdat alles wat ze doen in de praktijk na het tegenovergestelde wat ze beleiden met hun mond. Sande en yang. Is it? Dus daarom maken we taki. Hier de mij wel koers naar beneden brengen. We zijn al moe van dat ding. Hoe wil ik wel koers naar beneden brengen? Wat ga je daadwerkelijk doen? En eigenlijk hoef je niks meer te doen. Doe niks. Ko gita ma kasi fu chai a koers kwa beneden. Ko gita ma kasi fu zorgen dat je a stabiliteit, a zekerheid, a vertrouwen komt baka. En je economie. Je hoeft niks meer te doen. Want je hebt genoeg gezegd, je wil. Volgens mij, na bijna om een jaar kaba, je wil. Je doet niks. Precies niks. En man gaat taka poki grond, baka wel koers naar beneden brengen. Of de persconferentie. Amantaki, chamanaki na tava. Die koers ga ik naar beneden brengen. En Carla Axaman, echt waar? Dus, bala, no meke no amako kisi mo. De maya poitja akonde, man. Alle grappen aan een kant. Alle joke aan een kant. Die zien hij go om Noah Sama. En hij go om lobby Amang. En hij go om lobby VAP. En hij go om lobby Abob. Hij go om Sana Konde. Taki, we verdien mo bete aini Sana Konde. U denki taki umjawa mo bete positie. U denki taki umalibi mo bete ainya Konde ya. Inderdaad, allemaal even no woko ino nyang. Atu. Maar de voorwaarden, de sani di muse kanya konefi, maar woko da inyanda isudo baka dinamo fu da isi pike pe. Egi pisi, ijanga rust inai stress van libi. Na te overheid te se kasani giu. Afu dat je upoti diape. Maar uiteindelijk inderdaad allemaal woko. Maar wabi regeerders, je solugugi voorwaarden dat die kas dong en woko en verdiening money en nyang en waka godai bayi sanda nyang. Maar no rust de no de. Ibi alama te imiti na so spider man. Ai, me de we dia kone na ida alama be na te imiti tapadek. Ana som de to, saide me ke no uno ma waka miti moda ulafuta ki papa. Ai goye, ana ai gwe ke fa wanyeng, ma ai go ulafute ke wan Sofia. No man ai gi sof mo stati. Ai muliki fu man gi wan sof stati no. Ik begrijp. En de moet hier overdrijf. Maar overdrijf. Allemaal no na suku fu knoop de eindjes aan elkaar. En ik zeg, jammer genoeg, we kunnen deze regeerders geen tweede kans geven. Niet eens tweede kans. Uno man give een kans mo. Omdat we verzuipen. De man wil taki no na zwemmen of verzuipen. Sayo kisi. Je kisa vi dede of je kisa vi libi. Atusa nade. Je begrijpt. Dus, uno man mo taki.
Wode hij taki aba gikans. Want constanta president. Etaki aba wel koers. De man taki chama itaki awani. Da bijna. Inoma mandi amang. Maar voor disi. Unomu haliki awani demo. Bika inoka wani so langa da ya do next. Ime duan sani fu staki aye duan pisi woko. Maar inoka itaki wani chai koers gwa beneden. Maar je nyala reserve die moet dekking. Inoka taki wani koers gwa beneden. Da la go to je selling. Ik heb fijn zeven mofu taki de seli. Je seli. Dan no je ko bai baka. Of je potja panty. Ala so tu saniedu. Dat je teke money voor versterkment voor go buy go to kom baka. Ja. You see? Dus u normaal libi na aself de food de go domo. Luku wanta atoli peno uno baka. Atoli fu desama fu pikin poika. En dat je gomer aba grondrechte kwestie. En die party bij de aan zo Patricia Meulenhof. Abe takken taki inderdaad de man no de serieus. Sade taki de wan bescherm busikonde. En op de luku taki a overheid zevi. Terwijl a overheid taki de bezig. Fu erkennen leti. Terwijl a overheid de beleid aan een movu. Taki ibi san jogo du abus konde. Imu taki anga de sama. Imu sidon taki anga de kengi pakise anga de ye saden efi fu saye pakise ifu godu. Na we shi taki a kapiten fu pikin poika. Aso ai kutu. Taki a ministeri fu owe go toto pasio pode. Fu meke pasi sonde fu tele a kapiten. Na sevi regeren na sevi overheid je taki fa den eteli kabiten. Fa de eteli buskonde. Ma ko onde man got sani wan pasha pe sonne fu tele a kabiten. E kabiten gocha bali sevi dene aliken. Contact lega aan minister sevi tokwa passe toto opo. En dan hij gotaki dia wanya pasi. Maar de samataki jabi de heilige plaatsen, de jabi de traditioneel sanide, die moet beschermen wan fasi. En ala de sande leg internationaal vast dat die moet lespeki de sama niet de sande. Maar regeren na abi no anki lespeki en hij oli rekenen aan de sande. Dat kunnen we zeggen toch? Terwijl la kabiten teke contact op een minister voor openbare werken. Maar man hij spang. En natuurlijk goed, dat je luku. U begrijpt dat je assemblee volgens mij laatste vergader deed voor de 4 april. En we leven 11 maart nog een maand, minder dan de maand zelf. En omdat we luku van grondrechten tot olia zo behandelen. En vouw nemen aan. Tot nu toe, unano een indicatie hoeft zoeken. En voor even, u begrijpt dat de potja agenda, nee, dat hebben we nog niet vernomen. Easy. Dus de man takan ngide mofu fa de man wani vooruit gaan busikonde fa de man teli buskonde dana de sani ay melukum tayi taki de man mofu sa de man takan ade dufu den ana sevi ade dufu den ne meluku. Ona de man duan tusanya te de sama kwaini opstand forsi yo kope ke de teli you lukat dolifu lawa dat op een honi die de ma teke wet de vansi ma die de bon om en sani voor men sama fosi de ma ook trek samenwerking in. Luko met concessie jegi weg. Luko apisitoli fu piki poika ya baka. Omentoli na ase fu mata wai diweye.
Maar de mai beleid bepaalde zijn de mo voor die de man hij doet. Het daar zijn de mai is doe. Dus aan disi we wijzen erop baka taki lukui toli bung. Luku bung sama effectigi luku bung sama na de sama inderdaad gemena ngayu. Want ano kan taki utaki we teli buskonde. Want laatst de man be wanga discussie anya parlement. En dat mi wani ye chasan ya itaki mi wani ye zeker misin na den di be jompo e bali fade waarder kapitein de teli kapitein maar sefi minister Chot kan uit de eigen politieke partij ne lespeki abi wan dopu lespeki ja kapitein di teken telefoon bellen fu yene taki sana abdoza jusen de koya udo wani a woko na fasifa woko ya toch minister die beloof a kabinet a woko tapa woko no tapu te a manje rea doza de sefi no a double spek ya na abigya kabiten isi da wani yeden te yo taki maar de be bali laas nog en ja assemblee die de man be behandelen als aanvoeding den de sama die de taki gota a washabo anga pura taki kabiteng gi verklaring taki de sama itanya konde danga verklaren den de mulu uoko terwijl de sama de geregistreerd nooit die de sama melden de antaki de tani sana maar dat ja hita discussie maar me so ifa de ma EP wan so tu pe anga wa nya konde ya wan tu so tu kuruka libi de ma iwani libi anga bikate e waarder buskonde te teli kapitein na iteli buskonde ma ifine teli kapitein ino teli buskonde en weke fiman awanga de inheemse awe libya nya buskonde fu de mai duan sanya de inheemse ina fu den kita kide na uduanga utu wina wanga wa buskonde ini we libi ne meke di Ronnie Chess en faga mankong de ma jumper ligay do la so tu sani fe go film e la comme nonsense uit kuya baka a uma kabiteng a ingi uma kabiteng a minister na bino wan dopule speki jeng gewoon de ma teke gewoon de fi de teke efu na politik sama fene taki de wango pe politik jo opo pasi sama mustema de sonde fu tele a kabiteng a kanto tor wel na kabiteng a idefa konde da bumbusani eduso da na le speki abigi bus konde ne meke me rubus konde op taki u gebruik u verstaan. Ya bi mandi na soso profiter de wani profiter fu buskonde. Soso wani de wani poti jape da de mai kodu eke de gisan de kodu eke de ye piasani. Ma de na tell you, de na respect you, de na waardeer you. Ibe sani san bongi den ne de du dai de eens of ino de eens. Bikay fu de sama taki de heilige plaatsen jape. De gan sama beli de pasi no mu pasade dai ma bile si peki gidati to. Maar no wat double speki die a minister abi. En zelfs bijna ik ga go verder dat ik politieke partij van minister ook toe. En adesani abus konde muluku. Taki meke umu unomu tampa de regeerders ja so baka. Jecha konde tapa moment. De man voor Beb, de man presenteer zeker een mooi aantal voor de kandidaten voor de. De man bij op een congresvergadering de Kayasan. De man bij en de man presenteer de kandidaten.
En natuurlijk, als je want aantal ning. Volgens mij Beppa echt eerst de partij die presentering kandidaten, officiële kandidaten. Dit allemaal naar meer aspirant kandidaten, hè, als ik het goed heb. Mino je, oké, Abob, me de maitaki, Tigri Barbara lijsttrekker aan Paramaribo. Dus dat kan niet. Tigri Barbara die de 100% aan maar Mino sifu denta partijen als zodanig hete. Is het dus de man potu aan toe man Brokopondo be sabika Ronnie Asabina ik voorzitter. Ja, anga Suzette Nelson, anga Joanne Kent. Dat jaar is sama jo comfort tapa Aleis Gibeb. Aini Brokopondo. Ja, we hebben het al gezegd. Ten aanzien van Ronnie Asabina, maar we hebben een zware taak. Amu meke een comeback. Echt een comeback aan amu meke. Even inderdaad. Eigenlijk mi want dat je go voor even maar want tang aina politieke arena. Isabi. Dus we maken een comeback. Want we laten zetel afgelopen verkiezing. Noah Mandeke voorzitter. Beb go achteruit. Im solo go taki. Awata daigi beb. Dat tenminste kan de man, de stationair. aan de toezetel af de man boek vooruit gaan. Maar daarnaast, maar we persoonlijke taak ook toe gaan zeven, dat je een comeback aan die brokopondo. En if een baby de man, de man dat je go bungi den, dus dan. Amam kon tenminste bakken. Maar dat zullen we zien. 26 mei. En die Paramaribo, de man Edgar Dikang. Maar de minister voor regionale ontwikkeling nono, maar onder voorzitter ook toe. Ja, die kan moet bewijzen zijn. Tapaveld. Isabi. Onat Paramaribo. De mataki Paramaribo na Bek City. Ana piki boy woko. Ana yonku boy boto. Paramaribo de mataki ya feche feti. Ibe otaki na leche ke igwa in Washington DC. Eke fa bigi boy go. Dus ja so anasiki kitaki wetaki. Ja so na galiba. Dus die kan zo. Amam so yen zevi. Wabitane ke August Asinga. Winston Adaba. Maar bij de jeugdparlementariër of mijn jeugdparlementariër. Deborah Winson. Miguel Abili. Johan Couze. En Agnes Bleyer. Dat is sama die de Kabagi Paramaribo. Ja, bisi Paliwini. Remy Kanape. Ja, maar ja, hoe is dat belangrijk? Carla Lugard. Ook toe. Leni Josafat. En Roseline Omouten. Ik heb een vrouw ja voor pa maken, no? Wanika Yabi Faldano Godagan. Wanika abi seibi pesi. Dus dan wama nomo de mabi. O daarom mama betaki de mana sama. Na mana dat de mataki de bezig ete. De man de bezig ete. Voor fadeka. Voor wegi lukwete. Voor potiden samakong. Maar, dus daarom ik hem iets regim tagi. Beb na sama wan de man. No man voor een lijst. En maar tijd, ten dete, dus maar denk je dat er sprake daarvan is. Wanneer inderdaad kan je 7 zetels binnenhalen. Maar de man hebben een man tekenen. Dat in afval daar.
Anima wina de mabi Isidor Pinas. Trouwens, me je wan voice van mij zo. Aman taki wan tu aantal sandi. Kan ik wan de mi bellen, maar ik kan leg me nader uit je. Want tot zover mijn informatie rijk. Want amai kai want te verworven heden voor Beb. En dat lijkt me niet zo te kloppen. Maar ja, mim trek dat die na mathematica man zo dan. Bepaalde zijn die nee. Kabak klop. Maar ja, belangrijk na, maar popo kan daar mee. Tama over net aki gili go fu vele amang. Fika ama je bagili. Na go fu vele amang. Maar na fu vele me bedoel ik politicus in taki juist te zijn. Wie doen als niet mag. Taki zij doet. Maar zij nog doen non taki zij doet toe. Na kin taki toch. Dus wat dat betreft. Woluko, maar natuurlijk mijn vest dit olie even uit het. Woluko van deze handen. Dus dan, als we de maar bieden kandidaten kaba. Natuurlijk de komende tijden. Dat we zien en je ook te voor de politieke partijen. Sama de man die de man potting. Oké. Bijna toe joh. En natuurlijk, tija woensdag. Dus dit allemaal ko doe de toria. Kolon snel. Ik denk ik hem luku de berichten. Mia was aan voor Rafak zuur dimbe wan taki. Man denk ik dat hij ook gaat doen. Tama. Want we is dat ja hier zonder toli. Als aan jij wan jugu en je vakbond. En als jij bijna a splitsing komo de baka en je vakbond. Is dat weer maar wel luku atoli de wan tadi. To you doka dus ko luku de berichten even snel. Ik kan bericht toe op 87-88547. Hallo, Bagili, goedemiddag. Je kan informeren Gimi aan UB ontende potinding voor pijk a kinderbijslag. Maar ompe, denk je aan een gebied des aan de gono. Even asabi precies. Denk je aan een gebied de gono. Maar voor sabuan zandang. Natuurlijk ook ik. Gili biafika de man Jolawi. Big up bro. Thank you. Kakiti e bagili. I welcome bala. Bagili ade is even brokopondo en mek voor Aero Ministerie van Family Resort. Oh. Dus allemaal zo zijn familie hij pot jou ook, no? Ja, bij deze kinderbijslag, ja, kaba. Bagli, ik ben boos, mi gofu go teke 7000 US, de man taki. Na 300 US no more de o gimme per week. Ja, dat is belachelijk, vind ik. Maar dat in atoli dim taki eerder toch. Taki te de mai taki aba a financiële sector e doe kena a cambio me kesani go bon. De mai nyame a money zomaar, de man gebruik a money verkeerd. Dus nadat je met je onzekerheid de, a onrust de, en daarom met je niet taki kort, taki wamugi de regeerders ja zo, a ruimte mo voor regera konde. Om een stem gitaarpartij en stem de mij ja zo weg. Oké, als je boos, je actie van op je wil komen. Dat je had je wel, ja, je moet wel. Afo wel natuurlijk.
Oké, to you pasal. Dus min stop dit. Amam ko doe den sania. Abob muluku bunte ai poti en kandidaat te you mati bye bon you monati voor you to. Oké. Ja, dus zo als de kandidaten voor Abob ete. Beb e chai parti tussen sa maka anga okanisi. Ala den sani sa e pasa jano na asabina. Chai kapten go na Afrika. Sofu be rommels. Asabina chai kapten go duzan. Koersstijging is de regering, maar staat een punt achter welke partij? Teino deno also dino sapai leki. Is niet nonsens. Oké, goed. Nu denk ik dat want we zijn over tijd. En voor ons aan de ik bericht me. Tapu 8788547. Ja. En dan wil ik dat die ook toe. Goed. Ja. Bagili atori voor a grondrechten. Uno mi bezig, want dan de man taki de ook 5 kilometer woon en mogelijk 5 kilometer leefgebied. Ko u tek matawai voorbeeld, want alla den dorpen voor matawai de awang bijeen. Dus ik kan taki 75% voor aliba naf de man. Ja, maar a werd de akkondig af toch? Dus a 5 kilometer aan de man akkondig geen af, dus aan hij ook. Maar ook toen de man betakja na dat hij na oplossing, maar dat hij bij de tenminste een voorloper, zeg maar, die bij moet de fossi gomiti te de man bekabanga grondrechten zijn. Dus dat de man begia. Ja, maar goed, we tappen ja. Dan tama dan udea so bakanga wa new aflevering fukinta. Kijk, van taigiu fare kaen. Ik heb bericht toe even aan Sande, tapu 8788547. En natuurlijk ook toe je kiest een herhaling tapu TV. En dat natama elo voor jou. Ja, holy sevi a met week geniet voor AD. Dus maar die jou ook shutimo vawe. En natuurlijk dat amau de ja zo bakken. Tide net die wabi gongo saboto. Dat aan piste voor 8:30 na Societe TV. En dan weet jij gongo saboto kogiyo. Tamoy. Teka wa jo isu tide. Kintaki anga bagili. Tetama. Kishu sa kona wamba kama. Embari credit. Luku da trumu. Manana tanga sopi. Managalu kude galu be galu di bisiki to la de tapu. No. Vade vanya.